ik ga verder slapen. Ik ga slapen. Je zult alles missen. Laat u toch zo niet opjagen door mijn held. Ben u de eerste geest? Helemaal. Goed gedaan. We zijn op drie. Twee was goed. Wie of wat voor iets bent u eigenlijk? Ik ben de geest van het verleden kerstmis. Vorig kerstmis? Verleden kerstmis. Van elk verleden. Van uw verleden, Scrooge. Mijn verleden? Wat is er mis met mijn verleden? Daar ben jij al veel te lang veel te blind voor geweest. Daar weet ik dan toch niks van. Natuurlijk niet. Je werd er blind voor. Ik ben hier voor uw welzijn. Mijn welzijn? Is een goede nachtrust niet veel beter voor mijn welzijn? U redden dan. Kom, Scrooge, kom mee met ons. Naar een verrassing. Tijd voor een flashback. Flashback? Wij gaan op reis. En de reis begint hier. Mama stond er ineens alleen voor. En ze deel was er kom. Dag en nacht werken om de kostschool te betalen. De kostschool? Maar ze jou alleen niet. Met kerstmis. Elke kerstmis? Tot het einde van je schooltijd. Weet je dat, Scrooge? Ben jij dat terug? Flink gegroeid. Wel wat makkelijkes. Niet veel leven gekregen. We hadden niet veel geld. Jij en je mama. En je jonge zus, Fanny. Je zus? Evelise! Hoi! Hoe is mijn klein broertje? Weer een kleine klein, hè? Stop, Evelise, stop! Wat is er? Kunnen we niet winnen van uw kleine broertje? We komen je halen, Evelise. Je moet er niet meer langer blijven. Hoe? Je komt mij halen? Ja, mama is hier ook. Moet mama niet gaan werken? Ze zegt dat ze een oplossing heeft gevonden. Ik kan het niet geloven. Ah, de Nieter. Heeft Fanny het goed en niet al verteld? Ik mag naar huis. Voor altijd, de Nieter. Voor altijd. Toch voor 3 dagen. 3 dagen? Ja, jij bent nu de man in huis. Jij kan nu voor het geld zorgen. Mama, waar heb je het over? Ik heb een stage kunnen regelen bij meneer Fedderich. Het verdient niet zo heel veel, maar nog altijd meer dan wat jouw zus of ik kunnen verdienen als huishoud. Moet het echt zo snel? Hij begint tweede kerstdag. Dat is toch geen probleem? Nee, mama. En wanneer komt Ebenezer terug van zijn zagen? Hij komt helemaal niet meer terug. Het kantoor van Fettibit is in Londen. Stage is met kosten en inkomen. Mama, alsjeblieft een paar dagen. Fanny, we hebben het niet voor iedereen. Ik heb er moeite genoeg voor moeten doen. Handen uit de mouwen. De speeltijd is voorbij. Ja, mama. En we zijn hier weg, voordat ze ons hier nog een extra dag aanrekenen. Ja, mama. Er is er echt niks van. We hebben nog 3 dagen. Ja, 3 volle dagen. En we gaan samen zijn met kerstmis. Wat had ze toch een groot hart, uw jongetjes Fanny. Dat is waar. Ik heb het daar nooit gezegd. Ik had haar wel graag. Ze zal het zo ook wel geweten hebben. Je kan het eigenlijk altijd zeggen. Wat houdt het tegen? Fanny is jong gestorven. Veel te jong. Als ik mij goed herinner, had ze kinderen. 1 kind. Ah, uw neef Fred. Wat lijkt hij toch op haar? Zelfde ogen, zelfde neus. Even vriendelijk, even goed gezien, altijd enthousiast. Dat is mij dan toch nooit opgevallen. Dat is je nog nooit opgevallen. Ik begin te geloven dat jij met je ogen dicht leeft. Open uw ogen, Scrooge. Ik heb de rekeningen nog eens gecontroleerd, maar aan mijn keren nog een paar cijfers. Maar Emmy is er toch? Daar is toch nu het moment niet voor? Zeg jij hem? Jij bent baas. Maar Emmy, daar zit toch niet het moment voor? Het is kerstavond. Moeten de cijfers dan niet meer kopen? Natuurlijk wel. Maar dat ik ons vandaag niet meer aan, hè? Ja, maar dat ik ons vandaag niet meer aan, hè? Ja, je hebt het gehoord. De baas heeft gesproken. Haal al je collega's, breng ze allemaal naar buiten. Ja, het moet iedereen naar buiten komen. Ja, die zien van mijn vader. Ja, schone traditie. En snel, de tijd blijft. Die zal staan. Ja, mevrouw Fetterich. En wat moet ik nu zelfs zeggen? Dat mocht jij helemaal kiezen. Jij bent de baas. We gaan de koppel aan die twee. Iedereen wel zou graag een kerstlied zingen. Maar dat is niet waar. Oh, wat een dom idee. Wat is een dom idee? Wij gaan zingen. Wat gaan jullie doen? Wij gaan zingen en jij bent mee. Ik kan niet zingen. Maar dat is niet. Wel, jij bent niet. Ik zeg net iets alleen. Maar allee, doe het voor mij alsjeblieft. Ik denk dat jij heel mooi kunt zingen. Allee dan, nog maar 1 liedje. 1 is goed.
Of twee, of drie. Oh, ze gaan beginnen, ja. Iedereen zei het, hè. Zeg jij het? Iedereen. Dat je met dit laat doen. Zing met mij het mooiste kerstlied. La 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 la. Ook al ken je heel het lied niet. La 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 la. Kom de groep nu maar vergroten. La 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 la. Stoor je niet aan valse noten. Wel, ik heb het ook niet al lang laten wachten. Je bent weer te laat. Ik ben er al lang gewend geraakt. Ja, sorry. Het is de drukste tijd van het jaar. De zaken gaan goed. Het geld blijft maar stromen. Het is niet erg. Voor de zoveelste keer. Hé, niet zo triest. Binnenkort zijn we stinkend rijk. Dat het hele jaar zo zijn. Het is te hopen. En dit is nog maar het begin. Het begin? Het begin van wat? Met een beetje geluk gaat het binnenkort heel het jaar zo. Constant geld. En als we genoeg geld hebben, dan kunnen we gaan trouwen. Trouwen? Met wie kan jij trouwen? Ah, met u natuurlijk, met wie anders. We wonen nog niet eens samen. Na al die jaren, trouw jij liever met de liefde van uw leven? Maar, jij bent ook de liefde van mijn leven? Dat ben ik al lang niet meer. Ik heb een nieuwe liefde gevonden. Eén waar ik niet tegenop kan. Man, dat is niet waar. Ik heb niemand anders. Dit is belachelijk. Geld, Ebenezer. Geld heeft mij vervangen. Dat is het ergste waar jij nog aan denkt. Dat is het ergste waar jij nog leeft. Ik werk voor een betere toekomst voor mij. Voor ons. Voor ons. Oh. Vroeger hadden wij toch ook geen geld. Toen waren wij toch ook niet. Ik was nog jong. Ik wist niet beter. Oh. Zou je me nog zien staan als je me nu leren kennen? Een vrouw die niks heeft. Geen geld. Geen bruidschap. Helemaal niks. Alleen zichzelf. Je aarzelt! Je aarzelt? Denk je soms dat ik u niet zou zien staan? Oh, wat een zielige antwoord voor een zielige man. Ik wil uw last niet meer zijn. Oh, ik sta alleen maar in de weg van wat het is wat jij wilt. Ik laat u los, Ebenezer. Je bent vrij. Veel geluk met het leven dat jij hebt gekozen. Blijf jij nu gewoon staan? Waarom volg jij haar niet? Ik was haar bijna gevolgd. Bijna, dat telt niet. Je had haar nog kunnen tegenhouden. Je bent al je punten kwijtgespeeld. Nee, en niet van Sroes. Ik kan er niet meer tegen. Dit zijn schimmen uit het verleden. Haal mij hier weg. Dat ze zijn wat ze zijn, is niet onze schuld. Breng mij naar huis, alstublieft.